We zag het alle dagen voorbij komen. De beelden van conflict, geweld en dictatuur. En van vluchtelingen die te Europa binnenkomen. Ik naar Friesland. Crisis opvangen, neetopvangen en AZC's. Maar waar binnen er dernooi? Waar loodst ze de Nederlandse maatschappij binnen? Waar binnen mensen van de lange adem en het luisterende eer? In Friesland binnen honderden vrijwilligers van vluchtelingenwerk in het spier voor de vluchtelingen. Zij binnen het vangnet. We volgen het werk van een peer vrijwilligers. Ljouwert, het haatkantoor van Vluchtelingenwerk Friesland. Hallo. Hallo, met dit. Uit procederen komen hier. Maatschappelijke begeleiding en gezinsherenigingen willen hier regelen. Emmanuel en Zebib uit Eritrea willen hier helpen troch Tjitte Venema, met de hereniging van haar gezinnen. En ik ga straks de talkentelefoon bellen. En dan gaan we samen het gesprek voeren over gezinshereniging. Meeral is het helpen bij de aanvraag. En verder is het beantwoordje van alle vragen die de IND had. Dus als ze documenten zien willen, als ze vragen houden over waar de mensen binnen, de ambassades en zo, daarvoor is het buis terug. Ja. Best wel ingewikkeld, want deze mensen praten geen Nederlands en ik geen Engels. Dat klopt, maar daarvoor hebben we dan gebruik maken van de tolkentelefoon. U heeft een tolkdienst bij ons gereserveerd. Toets de laatste 4 cijfers van het referentienummer in. Het is niet gelukt u door te verbinden met uw gereserveerde tolk. U wordt doorverbonden met een van onze medewerkers. Het is eigenlijk heel mooi werk omdat je de mensen kan helpen om gezinshereniging om te vragen. En je helpt hen erbij zodat ze uiteindelijk weer hun vrouw en ben naar Nederland helpen kennen en mooi hun in Nederland weer kennen. En dat is heel mooi. Maar als het inderdaad echt niet lukt, dan is het best weer. Goedemiddag, ik spreek met de tolk. Goedemiddag, ik spreek met Venema, Vluchtelingenwerk Leeuwarden. We hebben 2 cliënten hier met wie ik het gesprek voer. Dat zijn een meneer en een mevrouw. Wilt u zich aan hen voorstellen? Ja, Marcella. Nee, hoe ik kom. Nee, dat kwam niet tegen. Maak hem maar nog. Oh, kom. Ik heb ze begroet en ze verstaan me. De druk werd wel heel iets heger, hè? Dat wel. Ja, hoe verneemt dat? Nou, je verneemt het vooral omdat je soms meer moeite gaat om een deadline van de IND te halen. De IND die jouwt iedere keer om, oké, nogmaals het werk is man, en dan krijg je zoveel weken de tijd voor. Maar dat je meer mensen kan helpen, maar dan wordt het moeilijker. Om die datum dan te halen. Ambassade in deze land wordt deel van visa hebben om hem, maar immigration draagt erin voor om mehram te een visa. Oké, okay. Hij zegt, zij heeft al dat afspraak gehad, zij is al een gesprek geweest en ze heeft ook al het visum, zegt hij. Er is geregeld met Zebib en met jou dat jouw vrouw, dat die ook de beide kinderen van Zebib meeneemt op reis naar Nederland. Je wil ook graag het goede aan. En als je dan jaren dat het, nou, Sofia dat het nou is, ben ik gewoon blij dat het nog Sofia is. En of een morgen die laatste stap dan ik naar zet, dan gaan we gewoon praten. Ja, dan is mijn goed gevonden huis. Zeker, ja. Bedamina, dan is het genoeg. Ik heb het met mijn geluid zien. Ik heb het met mijn geluid zien. Ik heb het met mijn zeggen ze beide. Bolzet, Willy Boersma, pensionaire Madrok. Ja, hallo, hallo. Kijk, een fiets voor jouw vrouw. Ja, mooie fiets, hè? Ja. Drok meid maatschappelijk begeleiden van gezinnen. Onder horen de familie Youssef uit Syrië. Hallo, Danja. Hallo, Zaid. Op een gegeven moment denk ik, ja, mijn leven zit er
prachtig uit. Ik doe al die vreselijk leuke dingen, maar wat doe ik van oor? Als christen, hè, wat doe je voor een oor? Je moest maar aan denken. Dat is toch, je komt en er is niks meer. Het is alles achterlitten en dan moest er helemaal weer naar bestaan. In een vreemd land, maar in een vreemde taal. Ja, daar kan ik mij helpen. Moet ik op de bank zitten? Dania, kom maar bij mij zitten. Wil je dat wel? Ja, gezellig. Nou, ik zorg dat ze aanmelden worden bij de dokter. Ik zorg dat ze aanmelden worden bij de tandarts. Ik ging de eerste keer mee. Als ze naar het ziekenhuis moeten, dan ging ik mee naar het ziekenhuis. Dan ging ik naar de specialist. En dan zorg ik dat er een tolk is. En dan zien we hoe dat dan verder gaat met het traject. En als ze dan verder nog dingen nodig hebben. Zoals deze meisje die dus eerst helemaal geen meubels zien. Dan heb ik een actie opstarten. En dan hebben we dus al haar meubels gekregen. En met mijn babysitter en een buske hebben we dat al hier op hellen en bij hun gebracht. Dus dat komt er dan ik wel. Bij, ja. Noor, Fatima en haar fjouwerbeen binnen in Maaie naar Nederland kwamen. Vlechten uit Damascus. Met twee jonkjes van 10, waarvan één zwier behind en een lietse twalling van fjouwer. En ik denk dat ik naar lezoe of naar lezoe. En ik dacht dat ik naar lezoe moet gaan. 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 Ik dacht dat على منطقتنا فصرنا نساعد الناس يعني كل اللي عملناه احنا صرنا نساعد الناس عمل انساني انه ناس تهدمت بيوتها وكذا فصرنا نقاويهم ونطعميهم عملنا مثل جمعيه صغيره احنا وكبرت شوي شوي وكبرت فهالعمل هذا اثر علينا يعني اخذوا اصحابي وقتلوهم يعني مقتول يعني انعدموا كرمال هالموضوع هذا فانا سبحان الله يعني الله طول عمري انه لحقت حالي وطلعت هربت عرفت شلون فطلعت بسرعه أساس 4-5 أيام على أساس يعني كل اللي فيها 40-50 شخص لقينا 350 وضلت 12 يوم ومن ثالث يوم خلص المي والأكل بعدين الله بعثنا باخرة تانية عطونا جركن مي يعني فصرنا نشرب بس كل يوم شفة مثل ما بيقولوا يعني كانت عن حق رحلة موت يعني حتى آخر يوم لبين ما أجت الطيارة أنقذتنا كنا يعني بحالة إنه ما في حيل يعني عاملين هيك يعني واحد تاني عم يسأل التاني كل واحد منا عم يسأل يا ترى حنعيش ولا ما حنعيش ولا كذا فالحمد لله يعني الله بعثنا اجت الطيارة والهليكوبتر عاد حامد حوالينا وبعدين بعد شوي اجوا بعد كم ساعة البوارج وكذا هي لهي ايه وشو كمان ik vind hem een hele fleurige man dus dan krijgt met die al een beetje een goed gevoel vond ik ja dat wel dus dan stap je er ik wat makkelijker dan stap je er weer wat makkelijker in We moeten daar langs, hè? Daar moeten we oversteken. Kom maar binnen. Begeleerst alle gezin ook altijd hier even heen? Net altijd. Sommigen die vinden het zelf. Maar vind je dat belangrijk? Dat ze bij de bibliotheek Ik vind het heel belangrijk. Ja, echt heel belangrijk. Als je goed Nederlands leren was, ja, dan heb je echt van de bibliotheek. Dan heb je wat. En ik voor de bijnaast de boekjes dat ze leren kennen, dan leert het toch. Het bovenste boek. Dus nu doe je die. Ja? En dan staat erop welke dat zijn. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 boeken. Toch? Hoe smaken ze? Lekker? Lekker hoor. Die taal, dat liet het mij best wel ingewikkeld. Heel erg. Als het in de Bijbel staat van de Babylonische spraven waren, dan zoals ik haat Babel. Ja. Ja, dat is heel, heel treig. Dat vind ik wel heel treig. Soms... Hoe was dat? Ja, nou toch maar goed proberen u te lezen. En vooral als we dan tolk hebben, dat is makkelijk. Maar oors, dan... En dan denk ik, ja, ze heeft begrepen. Ik heb u het lang, ze heeft ja signed. Nee, niks van begrepen. Kom ik daar helemaal niet begrepen. Ik denk, nou, heb ik het toch in mijn manier goed uitlijnd. En ja, dat is wel heel lastig. Maar we komen er al weer over uit. Wil je proberen zitten? Ja, ik hou hem vast hoor. Ik hou hem vast. Ja, kijk. Gewoon even voelen. Gewoon even. En als je nu weer afstapt, er weer af. Doe maar af eraf. Ahmed, weer afstappen. Afstappen. Ahmed, ze moet even weer afstappen. Ja.
dat zo. Maar even kijken. Ja, maak je maar. De taal. Een wichtige zaak voor eigen Retsemus. Maar ik hier van de dreigste zaken om te leren. We binnen in Dokkum bij de inborgeringslessen van Vluchtelingenwerk. Wat wij vandaag gaan doen. Ik heb hier steeds twee woordjes. En daarvan zeg ik er één. Jullie zetten een streepje onder het woord dat ik zeg. Dit is een inburgeringsles. De mensen die komen bij mij binnen in het pierenbadje, zoals wij dat noemen. Ze mogen hier gewoon lekker rustig wennen aan de Nederlandse taal. Goud. Het pierenbadje. Dit is echt de instapcursus. Ja. En hier leren ze dus echt ik, jij, ik loop, jij loopt. Echt de basis van de basis. Of zoals deze man hier, die heeft echt leren schrijven. Die wist niet eens hoe hij een pen vast moest houden. Dus dat is echt het begin van het begin. Oh, dubbel. Ik zeg wel een groot verschil in niveau. Hoe kiest hij mij om? Vrijwilligers. Ik kan niet zonder mijn vrijwilligers. En ja, je moet jezelf ook kunnen verdelen. Je moet mensen aan het werk zetten. Zelf iemand anders helpen. En heel veel energie hebben. Oeh, goud. Je hebt verschillende niveaus in één groep. Dan heb je wel de vrijwilligers nodig. Mensen die je vertrouwt. Mensen die ook kundig zijn en die je ook kunt aansturen. Valt er sneeuw in de zomer? Sorry, nog een keer? Valt er sneeuw in de zomer? Nee, in de winter. In de winter valt er sneeuw, ja. We hadden een man uit Tibet. De eerste keer dat hij naar school ging, is hij gebracht door zijn buurman. Want hij wist gewoon helemaal niks. Hij stond dan bij een bus, maar ja, dat staat wel op Dokkum. Maar als je Dokkum niet kunt lezen, waar moet je heen? Welke kant ga je op? En ook dingen als klok kijken. Dat is voor ons heel normaal. Als wij met een bus moeten of met een trein, dan kijken we eventjes naar de tijden en dan is het klaar. Maar deze mensen dus niet. Dus die basis, die moet je ze helemaal leren. En die is zo belangrijk voor ze. Wat zijn nou de grootste moeilijkheden, weet je het in onderin, om deze groep mensen dat goed bij te brengen? Nou, als ze echt analfabeet zijn, dan is dat wel heel erg pittig. Dan moet je ze alles leren. Ja. Maar als je dan ziet dat ze beginnen te ontwikkelen, dan geeft dat ook wel weer een enorme kick. De mensen willen wel echt heel erg graag. Ze zien het ook bijna als een eer dat ze naar school mogen. Er zitten ook mensen bij, zoals Fatima. Die is naar haar eigen land nooit naar school geweest. Die vindt het ontzettend leuk om naar school te mogen. En die kan nu schrijven, die kan lezen, die kan zoveel dingen die ze eerst niet kon. En dat vindt ze fantastisch. Afghanistan niet vooral gaan bouwen en werken, niet gaan in school, niet gaan winkel. Ik altijd huis blijven. In Afghanistan was je niet vrij? Nee, echt niet. Oh. Nee, Afghanistan niet vrij. Het doet een hond. Blaffen. Een hond blaft. En school is ook belangrijk. Ja, is goed belangrijk. Ik altijd. Ik vraag in mijn docent, ik altijd. Kom in school. Hoe gaat het voor kinderen? Ja, goed. Ja, goed. Dank je. Gaat goed vandaag. Burgum, het AZC. Hier speel je orenproblemen. Verskate groepen asielziekers wen je hier. Benammen mensen die het uitprocedure binnen. Het is werk dat hield iets meer onder druk komt te steken. Tony en ik beginnen om al voor de mei, die meneer. Ja. Daar heb ik keukenloer hoorn. Dan haast om jou de tolven in, om kwartier van tolven. Ja. Hebben we nog ingezet? Ja, dat weer een oer is met die. Ja. Dan haast om 1 uur, jelwe 2, 2 uur, jelwe 3, 3 uur. Wij binnen vraagbaak en luisterend oor. De mensen binnen al, ja, kap niet nou. En er haast heus wel eens gesprekken die net zo makkelijk binnen. En dan moest er ik op voorbereid wezen. It's not urgent.
Okay. Then we make an appointment. Haar contactperson is Oeltje. Oeltje, ja. Ik vind dat ieder meisje recht heeft op een veilig leven. En heb ik al gezegd van, oh ja, wij zijn hier in Nederland geboren en dit is van u. En ja, grenzen ben ik maar betocht door meisjes. En dat is net alleen uit angst reageert, maar als je werkt, dan krijg je een heel oor beeld ervan. Maar hier, maar zo vaak werk je met mensen die eigenlijk geen perspectief meer hebben. Dat klopt. Ik merk wel dat van sommige collega's en van mezelf ook wel, dat ze daar soms wel zijn oor is. Dat is op zich wel lastig. Oké. Okay. Persoonsbewijs. Ja, persoonsbewijzen. Okay. Ja. Wij doen professioneel vrijwilligerswerk. Wij willen ik professionele kwaliteit leveren. Wat wij ik altijd vreegje bij mensen, dat is als ze je solliciteren. Jouw mate belutsen wijzen, maar jouw mate ik zakelijk wijzen kennen. Ik hier vorige week bij de balie bij Jonkers uit Syrië. En toen zeg ik zo naar de geboortedatum, dan is die 2000. Toen dacht ik, oh, mijn zoon is ik in 2000, hè? 15 jaar. En die ben je dan alleen nog komen. En ja, dan gaat dat wel even door die hinnen. Van, goh, dat is wel ongriepend. En, maar ja, op hetzelfde moment maakte ik weer loslitten. En chef van, nou ja, wat ken ik voor hun waan? En ja, daar houdt het dan ook mij op. En dat moet je wel, wel kennen. Agressie, maakt het mooi? Dat gebeurt hier ook wel eens, ja. Soms is het wel te begrijpen. En er zijn natuurlijk ook heel veel mensen die binnen traumatiseerd. Dus je kan het soms ook net alleen meer goed vallen krijgen. Ingewikkeld vrijwilligerswerk. Ja, dat klopt. Het is wel ingewikkeld, maar zeer interessant. Oké, we'll do it today for you. Yes? Uw mijwerkers krijgen soms verhalen te lezen of soms ik te jaren. Ja, de griezen gaan niet over de grauwen. Hè? En wat dat betreft verbaast het mij nog wel eens dat er dan nog best wel mensen binnen die in de hele vluchtelingenproblematiek de vluchtelingen als een probleem sjoggen. En net sjoggen dat de vluchtelingen een heel groot probleem hebben. En dat die mensen ik net de slagmeidje kennen van Tinkers één keer. Hoe zou het voor mij wezen als ik in die situatie weer? Is goed, even kijken. Jin 20 december. Het is een spannende dag voor Emmanuel en Zebib. Hjoed komen de vrouw en bern van Emmanuel en de bern van Zebib oan op Schiphol. Tjette giet mooi. Vinden jullie het ook spannend dat jullie je vrouw en kinderen weer zien? Ja, hè? Ja. Spannend, hè? Ja. Jij ook? Ja. Is het voor jou nou ook spannend? Ja, zeker, want ik ga dit nog nooit aan de mooi maken. Ik heb wel altijd er een mooi geholpen om mensen dat de vergunningen en alles regelen weer. Maar nu ben ik voor het eerst zelf een keer mooi. En zie ik kijken hoe het is voor die mensen om hun familie weer naar Nederland te halen. Hoe is het nu met je? Want het is bijna zover, hè? Ik ben heel blij, ja. Mijn hart... Boom, boom? Ja, ja, ja. Snel. Hoe lang heb jij je vrouw en kinderen niet gezien? 2 jaar. Ja. Dat is lang. Ja, echt. Ah, mooi weer vandaag. Het paard vinden is nog net zo makkelijk als je de taal net begrijpen en uit een orencultuur komen. Willy gaat goed met de familie Youssef naar het consultatiebureau voor de Lietse Twalling. Kom maar, schoenen aan. Kom maar. Waar zijn je schoenen? Daar? Ja? Ik merk dus wel aan deze meisjes dat zij ontzettend blij binnen met wat ik doch. Hè? En dat hij dus op het telefoon wat intipt. En hij is moslim en ik ben christ, maar hij typt daarin. Dat hij bidt dat de Almachtige mij zegen is zil. Nou, dat heb ik van een christenvluchteling dan nooit gekregen. Dat denk ik, nou, dat is toch bijzonder. Zo blijft die man dat ik dit voor hem doch. Ja, dat vind ik echt, echt bijzonder. Dat is dat weer hoor. Ja. 1 meter 3, ben je groot, hé. Goed gedaan, hoor. Is klaar.
children should come back in 3 months and do the test again. Is there any problem with the kids? هي المشكلة إنه مو ما شافوها ما عرفوا شو بدها لسه ما عرفين القصة يعني ما عرفين شو المطلوب لهيك عم يخربطوا يعني ما عرفين Maybe they could not see some photos because they did not understood exactly what you want. Okay, I understand. Is er verschil tussen culturen? Ja, heel groot verschil. Heel groot verschil. Tussen Syrië en Zuid-Afrika is een heel groot verschil. Waar is dan Sinon? Ik herinner dat Sinon dat ze toch over het algemeen, het heel generaliseerd, mensen in Syrië dingen beter begrijpen. Beter oppakken en meer gauwer integreren dan mensen in Zuid-Afrika. Oké. Okay. Dat dacht ik wel. Die is harder dan... Zo. Ja, ik wil voorstellen dat ik net maar iedereen klikt die je binnenkomt en die het begeleerde mast. Nee, meest wel, maar daar is ik wel eens in dat ik denk van. En wat was dan? Ja, op een gegeven moment liet ik het los. Want als ze hier dan zo lang binnen, dan moet ze gaan redden. En dat het dan net zo giet als het moet, daar ken ik dan ik niks meer ontvang. Nee. Klaar. Waarom in Dokkum, in de examenklasse van de inboardering? Nu een taal wordt Jerik lesjoen over de Nederlandse maatschappij. Goed, als laatste vandaag gaan we nog even oefenen met wat vragen over Nederland. Is Nederland van noord naar zuid? 300 kilometer. Heel goed. En van oost naar west? 180 kilometer. Goed zo. 180, hè? Ja. Hoe goed ben je dan? Dan kan je eenvoudige teksten lezen, eenvoudige briefjes schrijven en je mondeling in eenvoudige situaties redden. Plus dat je wat kennis hebt van de Nederlandse samenleving. Allah, als je bij Nederlandse mensen op bezoek gaat, kan je dan altijd mee eten? Nee. Nee. Wat moet je dan doen om 6 uur? Afspraak. Je moet, ja, als je wil mee eten, moet je een afspraak maken. Wat moeten ze weten van Nederland? Heel erg veel. Ze moeten dingen weten die wij ook niet, tenminste die ik niet weet. Het jaartal dat Willem van Oranje is vermoord. Nou, de groene en de grijze container, dat is wel, hè, dat weet iedereen. Maar ze moeten heel veel dingen weten. Lopsang, ja. Wat betekent Nederland? Wat betekent Nederland? Laagland. Laagland, ja. Heel goed. Ik heb vorig jaar een examengroep gehad. Die zijn allemaal geslaagd. Allemaal in 1 keer voor alle onderdelen. Ze moeten 5 onderdelen doen. En nu merk ik dat steeds meer mensen zakken bijvoorbeeld voor lezen. Ik heb het idee dat niveau van het examen omhoog gaat. Misschien, ik kan dat niet bewijzen, maar dat gevoel heb ik heel sterk. Of het niveau van de mensen die binnenkomen, die nee, doen. Nee, dat denk ik niet. Nee, volgens mij is dat niet zo. Zou het beleid wezen? Dat zou kunnen. En hoeveel mensen zijn niet in Nederland geboren? 2 miljoen. Bijna 2 miljoen. Hè? 1,8 miljoen. Een inboorgeringslessen binnen Noor en Fatima nog net daar. Haar integratie stiet nog in de bennis kwam. Maar staat er gewoon giet het wel beter. Zus aan gezin veroring? Ja. Ja. Wat zus veroring? Nou, dat ze vrijer worden. Dat ze, ja. Want hoe wie dat de eerste keer? Ja, de eerste keer Fatima zegt haast net. Hè, en hij weer wel heel fleurig. En ja, die man die zit er natuurlijk wat bij. En toen hield ze helemaal nog niks. Alleen maar matras op de grond. Dan die tafel en die stoel. Fijn dat je bent. Het is koud, hè? Vind je het ook koud? Dag, zo. Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Moet ook wel bidden, hè? Nou, ga gelukkig. Ben binnen vaak de verbinding. Zij gingen squallen. Al is dat ik net lieke makkelijk in een vreemde taal en een vreemde omjouwing.
Gaat het dan straks al beter als je een beetje, dat wij weg zijn? Dan moet je... Dit is de tweede keer dat... Ja, ze er zijn, hè. Dat is, het is nog moeilijk te zeggen. Ja, ja, ja. Het is wel wat, hè. Saïd en Daniel zijn nu naar school gegaan. Saïd nog een beetje moeilijk? Saïd moeilijk. Een beetje huilen. Ja, huilen. Ja. En dan wil ik graag met u afspreken dat als de kinderen niet op school komen, dan moet u ons even bellen. Ja. 19, 19, ja. Hoe gaat het nou met Mohammed? Nou, Mohammed gaat het heel erg goed. Die gaat heel goed met de oren bij hem om. Dat gaat fantastisch. Hij is heel leergierig. Moest hem eigenlijk haast wat afremmen, want hij was verschrikkelijk graag. En hij heeft daar wel extra begeleiding voor? Nou, dat is een probleem. Ja? Dat moeten we zelf wat proberen te organiseren. En dat is wat, ja, eerst wat ontdekken natuurlijk. We hebben wel voor wat goed taalmateriaal, met name ik voor Mohammed, heel veel... Personeel ondersteuning hebben we er nog net voor. En dat is wel een dilemma. Want stel je voor dat er meer komen, dan moest het, ik, ja, dan moest het al je wel organiseren. Ja, ja, dus dat vind ik wel een probleem. Muziek. Do. Oh, do. Do. Daar is. We staan bij Kilshi. من غير ما نطلب يعني حتى تعطينا اكثر ما نطلب يعني بنحس انه كانه يعني واحد كانه امه عم تفوت لعنده يعني ما في احسن من هيك شعور يعني طاقت هيك كهرباء بس انت مره بس تنقط من فنا dan maar terug? Jawel, zeker wel. Ja, zolang dit, want ik denk dat dat voorlopig nog wel even nodig is. Dus zolang het kind, ja, ik vind het volle leuker als onrecht kastjes kind uit zien. Op Schiphol wordt het heel iets spannender. Na uren wachten binnen de vrouwenbende nog net. Het wordt onrustig. Zitten ze wel in het vliegtuig? Waar ben ze? Wist er nog? Wij zijn op Schiphol. En Emmanuel is op Schiphol. En Shabib is op Schiphol. En de vlucht is aangekomen, maar de familie komt maar net voor het licht. Na vier uren is er eindelijk duidelijkens. Ja, de kub is daar, rood en wit. De vrouw en Berwin doen oren ingong aan en op een zwalk in. We komen misroen, maar dochs voel. Hele huishoudingen op bouw klaar. Het is leuk. Gaat even door, we gaan even wassen, maar je bent bezig. Ja, dit is weer spannend, dit is weer echt spannend. Ik ben blij dat ze er benen. Dan liet ze er achterin in de rechtszaak. Prachtig. Ja, hier heb ik verdiend. Ja, prachtig. Mooi. Ik ben er blij mooi.